Basgitaar, piano en drums zijn geen instrumenten die je direct zou verwachten bij een harmonie. Toch ontbreken deze instrumenten niet bij de 6e editie van Waar Meijel Gruts op is. Vrijdag en zaterdag vindt het evenement van de Meijelse Harmonie weer plaats. Wij zijn in 2006 zijn we begonnen met de organisatie. Destijds was het idee om een keer Meijels talent op de bühne te zetten en niet met inhuurmuzikanten en dergelijke, maar gewoon zeggen alles wat wij in Meijel van eigen bodem op de planken kunnen brengen bij elkaar, daar moeten wij eens een mooi concert mee neerzetten. En zo is het begonnen. We zijn begonnen in januari, denk ik. Ja, in januari zijn we begonnen met de repetities. Volgens mij de zangeressen nog eerder. Maar alles samen te brengen is vanaf februari, maart, zo ongeveer na de carnaval al begonnen, ja. En de laatste jaren hebben we met name audities georganiseerd om het niveau wat we toch telkens hoger willen krijgen, om dat ook zeker vast te kunnen houden. Dus daar hebben we audities voor georganiseerd. En dat Meijel Gruts is op de vele talenten mag duidelijk zijn. Ook dit keer treden verschillende inwoners samen met Harmonie Eendracht en de dansverenigingen op. Ik denk dat het voor ieder wat muzieksmaak is. Er is voor de jeugd van 20 jaar is er muziek, maar ook voor de oudere mensen van 40 en misschien nog zelfs tot 60, 70 jaar. Voor iedereen is er wat wils. Het is een heel ander evenement, een andere show dan we normaal doen. Dat we normaal harmoniemuziek spelen en nou iets meer popmuziek, rock, van alles. En ik kan hier als drummer natuurlijk veel meer mijn ei kwijt dan achter de rest van het slagwerk. Het is de 3e editie onder leiding van Frank Steeks, die dit evenement als dirigent 6 jaar geleden omarmde. Nou ja, dat is wel een kolfje naar mijn hand. Ik vind het ontzettend leuk om met harmonieorkesten, fanfareorkesten, lichte muziek te doen. En dat moet je niet elk jaar doen. De intervallen zoals ze dat hier doen, eens per 2 jaar, dat vind ik heel mooi. En je merkt dan ook aan het orkest dat ze daar naartoe leven en dat ze ook de specifieke blaasmanieren die daarvoor nodig zijn. Want je moet natuurlijk een beetje meer als een big band gaan klinken, hè, in die popmuziek die je speelt, of in die jazzmuziek die we ook erop hebben. Dat ze daar naartoe groeien en dat ze dan daar een korte periode zich ook helemaal instorten. En dat vind ik erg leuk om te doen. De harmonie die gaat andere dingen spelen, artiesten die stijgen boven zichzelf uit, de zangers, zangeressen. Dansgroep komt erbij, het is gewoon een totale productie en dat maakt het wel uniek omdat je met zoveel mensen eraan aan werkt en naartoe leeft. Een van de artiesten die komend weekend op het podium staat is Jip Langstraat uit Meijel. Dat er zo'n grote groep meedoet en iedereen klaar staat voor elkaar. Dat de hele harmonie gewoon achter jou speelt en dat je daar mee mag zingen, ja, dat is wel een eer. De Harmonie organiseert het optreden niet alleen voor de Meijelse gemeenschap. Voor de hele regio is het een interessant evenement. Deze editie kenmerkt zich door de vele maatwerkarrangementen. Muziek voor het eerst door een harmonie gespeeld. We hebben echt hele frisse nieuwe muziek die nog nooit eerder door harmonieorkesten gemaakt zijn. Die brengen wij deze keer op het podium. En dat is erg verrassend, maar het komt ook de kwaliteit van het concert erg ten goede. Nou ja, het is een nieuwe uitdaging. We hebben altijd 1 keer per jaar een eigen dans, een bepaald thema. Dat is gewoon met band natuurlijk. En nu mogen we dansen met live muziek, met de harmonie op de achtergrond. Dus dat is erg leuk en een nieuwe uitdaging. Ja. Ik ben er gruts op dat heel Meijel zich inzet voor 2 topavonden. En dat hopelijk ook genoeg Meijelse mensen hier in de zaal zullen staan op vrijdag en zaterdag. En dat iedereen gruts is op ons en op zichzelf en op de hele harmonie. Komend weekend is het dus zover. De vrijdag is inmiddels uitverkocht. Voor de zaterdag zijn er nog kaartjes.